In 2 dagen 12 wereldrecords verbrekken. Dat is het doel van hutrenster Hinke Schokker van Jestermar. Takom wieke docht zijn aanval op het record 100 kilometer en het 24 uren afstandsrennen. Het doel is om zo volle mogelijk yield in te zamelen voor Stichting Kika. Schokker waard ervoor benaderen door initiatiefnemer Jan-Willem Sietsma. Ik ga Henke op een gegeven moment gewoon vragen van, vind je het leuk om in uw team te rennen? Wij weten dat is een uitzondering best in uw team, want sommigen bij ons hebben wel eens een marathon gedaan, maar de meesten die hebben nog nooit een heel of een hele marathon gedaan. En Henk vond het hartstikke leuk, vond ik een bijzonder doel. Ik ken net heel veel mensen zelf die zeker geen band die kanker hebben. Ik vind het, als dat verhaal jest, dan haast automatisch een connectie ermee. Ik bedoel, het is wel echt zo'n heftig verhaal. Schokker docht mooi aan de actie voor Team Berend. De 4-jarige Berend, het neefje van Jan Willem, verstoor vorig jaar aan kanker. Er binnen al verskate inzamelacties houden. Dit keer stapt Team Berend midden in het centrum van Jestermar op de Rinboen. Wij gingen hier een podiumtent deel zetten. Er komen 3 loopbanen op. Eén werd Henke haar wereldrecordpoging opgedaan. De tweede werd we Maukoor in estafette die 250 kilometer rennen. En de derde werd, wat eigenlijk voor de band ik bedoeld is, dat ik een kilometer rennen willen of een kwartier. Schokker waard in 2019 Nederlands kampioen op de 100 kilometer. Dat record zou dus in elk geval een makje wezen matten voor de atleten. Maar Schokker zelfs vindt het nog wel een uitdaging. Ze had er een skoft uitlijn vanwege een blessure. Voordat ik stopte met het hutrennen, dacht ik nooit van tevoren, dat is eigenlijk wel realistisch. Ik ga gewoon hutrennen en dan zien hoe ver het komt. En daar zie ik nooit zo heel veel druk op, want ik dacht van, wat kan er gebeuren. Maar dit is toch wel wat oors en het is ook al wel wat lange lijn dat ik die afstand ran. Dus het is gewoon helemaal afwachten. Maar ik ben natuurlijk wel heel bot mijn best aan. Team Berend had mij de verskate acties al 10.000 euro's binnenhellen. Bij de actie in het centrum van Jestermar hoopt het Sietsma de 100.000 euro om te tikjen. Berend is helaas bij de 24% die het net overleven. Maar wie strijden juist ik voor de band en voor de ouders die bij de 24% jaren die het wel overleven. En die 24% die willen we juist zo hoog mogelijk maken. Dat willen we eigenlijk met elkaar naar het liefst 100% brengen. Dus dat geen band is stiert aan kanker. En dat doen we terug met elkaar vol mogelijk geld in te zamelen, zodat er onderzoek dienen we kunnen.